Goeiedag Barry. Zit je weer in de stoel? Ja joh. Bijzondere dit keer. Ja, net wat anders hè. Ja. Je zit de laatste tijd regelmatig in de stoel. Hè? Tot een jaar geleden had je een hele korte coupe. Toen zei ik van misschien moet je weer een keer lang gaan laten. En je had het, hoe lang had je tondeuzenkapsel? Ja, op de kortste stand. En hoe lang? 13 jaar of zo? Ja, 13 of 14 jaar. Wow. Ja. Hoe is het nu? Want ik neig er weer heel erg naar. En ik zeg dan toch, laat het gewoon doorgroeien, want ik vind het wel tof uitzien, dat lange. Ja, maar kappers die hebben toch soms een hele eigen mening over zo'n verhaal. Nee, we kijken het gewoon nog even aan, zie je. En dan, ja, tondeuzen hoeft er nou nog niet overheen. Ja, als de achterkant maar weer goed kort is. Zijkant, achterkant, weer een mooie veding erin. Nou, we zijn geen bekenden voor elkaar. We zijn in die zin ook een soort van collega's. Hè? Ik sta al anderhalf jaar in jullie barbercorner te knippen. Hoe gaat dat? Nou, vanaf dag 1 dat we elkaar ontmoet hebben, zijn wij echt super tevreden met jou. Tof. En het klikte vanaf moment 1. Ja. Ja, ons eerste gesprek was volgens mij bij de FUS in de stad. Klopt. Op een hele warme middag was dat. Ja, vanaf toen... Toen wou je al heel snel zo... Ik dacht, nou, die gozer wil ik er graag bij hebben. Hey, en ik heb met George in een andere aflevering heb ik het gesprek ook al gehad. Toen ging het vooral over het stukje vuur, vlees en barbecue. En jij bent de man van Denim, kan ik dat dan zo zeggen? Ja, we hebben het bedrijf eigenlijk onderverdeeld. Hè? Of eigenlijk twee passies samengevoegd. Ja. Dat was voor George was dat barbecue en voor mij is dat denim. En dat is een passie die ik eigenlijk al een jaar of 20, 25 waar ik mee bezig ben. Ja. Ik weet niet of er meer, volgens mij de mannen die ik tegenkom, die hebben dat allemaal. Volgens mij is de zoektocht naar een goede spijkerbroek, dat is soms een hele martelgang. En soms super gaaf als je een eentje hebt gevonden die aan al je eisen voldoet. En pijnlijk als je afscheid moet nemen als die versleten is. Ja. En ik ben daar zelf ook heel lang zoekende naar geweest om de stijl zeg maar, te vinden die ik tof vond. Ik had ergens een idee van het cowboyverhaal en de mijnwerkers en echt het rauwe, de spijkerbroek als werkkleding. En ik wist nooit goed waar ik het kon vinden. En ik kan me nog heel goed herinneren wanneer het kwartje viel, zeg maar, dat ik dacht, ja, dit is wat ik tof vind. En dat is toen ik een keer in de trein zat en ik had een Amerikaans blad gekocht. En er stond een advertentie in voor Levi's Vintage. Ja. En daar stond hun Type 1 jack in, dus het spijkerjack met plooien aan de voorkant en met één zak. En een 1955 model recht spijkerbroek, waar James Dean, zeg maar, bekend mee is geworden. Ja. Of die door James Dean bekend is geworden. En toen heeft het nog een hele tijd geduurd, want toen was er nog geen internet. In ieder geval niet voor de gewone man. Ja. En toen kwam ik erachter dat in Arnhem, nota bene waar ik heel dichtbij woonde, een super toffe zaak zat. Dat was de Globe. Dan hebben we het over welk jaar? Ik denk begin jaren 90. Oké. Okay. Misschien iets daarvoor nog. Ja. En ja, daar ging een wereld voor mij open. Ik vond het zo mooi om allemaal... hij had met name ook ongewassen denim, dus onbehandelde broeken. Gewoon donkerblauw, stijf als een plank. Allerlei klassieke fits. Daar lag gewoon een hele geschiedenis aan kleding. En dat was super tof om daar doorheen te neuzen en te dwalen en dingen te passen en te bekijken. En te ontdekken wat past bij mij en wat niet. Zo, ik had helemaal niks met die hele donkerblauwe spijkerbroek, maar als je met het verhaal erachter hoort, hoe dat is dus ontstaan en wat een beetje het idee is achter zo'n donkerblauwe spijkerbroek die niet behandeld is. Ik denk dat er genoeg kijkers zijn die denken van een spijkerbroek is een spijkerbroek die is dan gewassen en die is al gebleekt en die koop je dan. Wat, kan je een beetje vertellen over wat het nou inhoudt? Dry denim wordt het genoemd. Ja, en dried staat eigenlijk voor ongewassen, onbehandeld. Ja. Wat je nu vaak ziet is spijkerbroeken met scheuren of die al helemaal licht gemaakt zijn. Stonewash was daar een van de eerste stappen in de jaren 60.
Spijkerbroeken hebben nu ook heel veel spijkerbroeken zijn met stretch, ook voor mannen. Dat was vroeger niet. Heel vroeger kochten ze zo'n broek gewoon om aan te doen met werk en daarna, toen was men helemaal niet met mode bezig. Ja. Dat was in die jaren. Welk jaar? Ja, eind 1890, 1900. En de spijkerbroek was gewoon werkkleding? Dat is gewoon werkkleding, ja. Ja. En wat we nu eigenlijk leuk vinden is zeg maar wel die modellen spijkerbroeken aan te doen van dezelfde kwaliteit. En dan is het is eigenlijk, kun je het zien als een soort onbehandeld of een schilderij wat je gaat maken. Maar dan, het doek is nog leeg, het is nog helemaal donkerblauw. Ja. En doordat je het heel veel gaat dragen en weinig gaat wassen, krijg je dan een hele mooie persoonlijke fading te zien. En dat gaat heel veel diepte leven zeg maar, geven aan die broek. En voor iedereen zal dat weer anders worden. Iedereen heeft een andere bouw en heeft een andere activiteiten gedurende de dag. En mijn fascinatie daarvoor dat ontstond doordat ik op een gegeven moment zoveel mensen in die gewassen broeken zag. Ja. En zelfs mijn directeur in een broek met gaten rondliep. Ah, ik dacht, kom op man, je zit de hele dag achter een bureau en met zo'n... Daar hoort deze broek, dat past helemaal niet. Nee. En de slijtplekken zaten op plaatsen waarvan het helemaal niet logisch was dat ze daar zaten. En misschien kijk ik er dan wat gedetailleerder naar dan de gemiddelde consument. Maar stel hij zou een broek aan hebben, een dry denim die hij al 5 jaar had gehad met gaten die op een natuurlijke manier zijn ontstaan. Zie je dat het klopt. Oké, dan klopt het wel. Ja. Okay. Ja. Dat was ik aan het vertellen. Over de directeur. Dat komt. Ja, ik dacht dat moet toch anders kunnen. Ik vind dit. Dus ik ben eigenlijk op zoek gegaan naar iets wat minder. Laat ik zeggen, ik stoorde me aan het feit dat ik keek wel eens ook foto's terug van mezelf en dan in kleren van 3 jaar geleden. En ik vond dat heel irritant als het dan dat je dan denkt van, wat zag ik er toen raar uit? Ja. Wat wij nu dus eigenlijk doen is dat we veel meer klassiekers hebben. Broeken die we nu verkopen of kleding die we nu kopen. Ja. Die modellen die waren 10 jaar geleden of 20 jaar geleden hetzelfde als dat ze nu zijn. En die zijn over 20 jaar nog oké. Okay. Tijdloos. Het is tijdloos, het zijn klassiekers. En dat heeft veel meer waarde dan snelle voorbijgaande trends voor mij. En hoe is het dan op een gegeven moment ontstaan dat het van werkkleding langzaam maar naar een modebeeld is ingekomen? Ja, dat is, de spijkerbroek werd in films gebruikt. En daar James Dean, Marlon Brando, Rebel Without a Cause. Onder andere voor gezorgd dat het... Ja, daardoor is de jeugd en de rock'n'roll cultuur is dat kledingstuk gaan oppikken. Daarmee kreeg ik heel veel street credibility, met een stoer en sexy kledingstuk. En vanaf toen is dat langzamerhand steeds meer als een mode-item gaan zien. Jaren later, eind jaren 70, begin jaren 80, is het ook door grotere modehuizen opgepakt. En die zijn daar ook mee aan de haal gegaan en die hebben daar hun eigen twist aan gegeven. Wat is nou de manier om je spijkerbroek? Is niet, de manier nee? is er niet. Nee. Er zijn manier? Vele wegen die naar Rome leiden. Ja. Ik heb hem meestal, doe ik hem 5-6 dagen per week aan. Ja. En dan de eerste keer dat ik hem was is na 8 maanden of zo. Okay. En dan gewoon op de hand was of op de wol was. En dat is om te zorgen dat er zoveel mogelijk blauw eigenlijk in blijft zitten. De indigo. Ja. Zodat hij zo min mogelijk gaat bloeden. Ja. Ja. Maar je adviseert dus wel om niet je broek... Na een maand al gelijk in de wasmachine te stoppen, of heb je zoiets verteld? Dan krijgt men dit verhaal erbij. En als mensen daar dat helemaal geen probleem vinden, of daar helemaal niet mee bezig zijn, ja, dan moet je hem gewoon lekker wassen. Ja. Dat maakt natuurlijk niks uit. Want ik had hem dus ongeveer 9 maanden niet gewassen, totdat mevrouw een keer tegen mij zei van... Kijk, het was een natte hondje ergens op de bank. Jij heeft die broek eruit. Wat zei je? Jij heeft die broek eruit. Ja. Ja, nee, ja, dat is logisch. Dat op hoor je dat vaker? Of, Nou ja, ik had ze in mijn vorige huis had ik er een stuk of 6 naast mijn bed hangen.
En dan als je zo'n klamme nacht wel eens had in de zomer. Ja. En dan ging ik gewoon echt mijn bed uit en ging ik al die broeken eraf van het haakje afhalen en op de trap leggen. Want dat kreeg je echt zo'n champignongeur. Oké. Ja. Ik zag twee weken terug zag ik een post op Facebook voorbij komen van een spijkerbroek, volgens mij ook van Levi. Die was ergens in een mijn gevonden, maar die was nog nooit gedragen. Dus die was nog best wel nieuw en die was heel helemaal blauw. Ja, die blauw was ergens in een koffer. Ja. In een koffer, ja. Hoeveel levert zo'n spijkerbroek op? Ja, wat betaalt een liefhebber daarvoor? Dat is wat de gek ervoor geeft. Ja, en wat kan dat, zou dat zo een €200 kunnen zijn? Of is dat, 200, ja. Ja, 200.000. 200.000? Ja, ja? Dat is, ik neem aan dat Levi's die zelf graag in hun historisch overzicht zouden willen hebben. Dus er zijn collectors die geven daar ontzettend veel geld aan uit. Het is nog niet, ik heb de foto, wel die foto, hè, dus die bekendmaking gezien, maar nog niet. De foto's die komen volgens mij deze week of volgende week naar buiten. Met wat meer dus echte foto's en detailshots. Oké. Ik ben heel benieuwd. Zoiets zou je wel willen ophangen, denk ik, in Black & Blue? Of, Ja, die hoort gewoon echt in een museum thuis. Ja? Ja. Ja, dat moet iedereen kunnen zien die daarin geïnteresseerd is. Zijn er ook spijkerbroeken die in waarde stijgen naarmate ze ouder worden? Of? Voor jezelf denk ik, misschien herken je dat wel. Als je, in ieder geval qua emotionele waarde. Hè? Ja. Als je hem eenmaal goed ingedragen hebt en hij is mooi aan het worden. Dan wordt hij alleen maar meer waard en zou je hem niet willen ruilen voor een nieuwe. Ook al valt hij bijna uit elkaar. Ik denk bepaalde collectors items, die gaan meer worden. Maar dat is eigenlijk met alles hè, waar schaarste gecreëerd wordt. Die gaan steeds meer waard worden. Ja. En af en toe ook events die jullie hier organiseren. Ja. Een keer Sailor Jerry event. Sailor Jerry hebben we een keer gehad. Toen hebben we allerlei cocktails mogen weggeven, gemaakt met die rum. Getatoeëerd is het toen. Sailor Jerry, dat is de godfather van de westerse tattoo zoals we het kennen. Hè? Uh-huh. De ankers, de bootjes, de zwaluwen. Heb je iets van Sailor Jerry tattoos? Volgens mij wel, toch? Misschien voor de kijker wel duidelijk wat voor stijl we dan deze bedoelen. Deze is misschien het meest helder. Dus de pin-up, die wordt ook de hula girl. De man Sailor Jerry was gelegerd in Hawaii. Ja. En vandaar dat je ook veel thema's zeg maar, daar in zijn tatoeages van terug ziet. Hey, ondertussen ben ik ook klaar met je baard en ook met je haar. Zou ik nog wat producten insmeren? Of gaat de pet die gaat weer op? Ja, maar goed. Thanks. Hey, en ik zit even denken of je misschien nog een tip hebt voor degene die aan een dry denim willen beginnen. Dat ze hem bij ons moeten halen. Ja. lees je van tevoren even in. Ja. En wees erop voorbereid dat als je daar eenmaal daaraan begonnen bent, dat je niet meer teruggaat. Ja. Maar het is een superleuke hobby. En overal waar je gaat winkelen en je komt in een goede denimwinkel, word je erop aangesproken en bereid je erop voor dat je zo'n uur staat te ouwe hoeren. Over de spijkerbroek die je aan hebt en over hoe je hem aan het veren bent. Ja. Leuk. Hey, bedankt voor het gesprek. Jij ook. En wij zien elkaar heel snel weer.